Het is heel spannend, want of we willen bellen dat we het net binnen, of er komt hier samen in binnen en die vertelt ons dat we het wel binnen. Dus iedereen zit heel gespannen naar de door of er hier nog komt. En dan komt de organisatie aan de andere kant van het salon om een hoeken, bij een bos bloemen in de hand. Ja, en dan kan het net meer missen. Nou, dit is natuurlijk het resultaat wat je wil. Werkelijk geweldig, want iedereen heeft zo zijn best dingen houden en wikken. Nou, ik wil iedereen bedanken die op ons gestemd heeft. Het is bijna een soort eindexamenmoment. Hè? Iedereen herinnert zich dat gevoel nog wel dat je moet wachten op het telefoontje. En als je dan op een bepaalde tijd niet gebeld hebt, dan ben je geslaagd. Nou, datzelfde gevoel hadden we hier met z'n allen. Was fantastisch. Het wie een spannende eindstrijd, want het Zeeuwsmuseum kwam heel dichtbij. Uiteindelijk heeft het Fries Museum 40% van de stemmen gewonnen en het Zeeuws Museum 38%. Dus het was wel een nipte overwinning, maar toch met minstens 1000 stemmen verschil gewonnen. De Oranje-tijd vierde het museum fanatiek campagne om de stem binnen te heljen. Wat ga je hem er al hier aan doen? Oh, een heel soort. We hebben natuurlijk onze social media helemaal bombardeerd. We hebben bekende Friese vregen om filmpjes te maken waarin ze oproepen om te stemmen. Piet Zwaberocht is hier nog wist. Het museum wint een ton, maar nevens de organisatie had de prijs nog meer voor die jong. Ze hebben natuurlijk ook alle eer en aandacht gehad. En je ziet dat musea vaak ook veel meer bezoekers daardoor hebben aangetrokken. En dat is denk ik ook een enorme winst van zo'n prijs. Maar het prijsgeld wil het museum een tentoonstelling inrichten over de geschiedenis van Friesland. Maar dat is van letter. Nou eerst champagne.